zit er in deze auto inderdaad het meest gevreesde jurylid van ons land, Henk-Jan Smits. Hij heeft een afspraak met zijn goede vriend Matthias, die hem samen met het programma Gotcha vandaag eens flink in de maling gaat nemen. Zo, Gozert. Ja. Toch blijkt er ieder jaar weer een nieuw talent op te staan. Ja, dat zal wel. Na deze gezellige lunch loopt Henk-Jan richting zijn auto, waar een zwangere vrouw zogenaamd haar wagen met caravan probeert uit te parkeren. Gaat me niet lukken. Zou je me even aanwijzingen kunnen geven? Ik ben bang dat ik er gewoon in het water gooi. Ik moet die kant uit. Deze vrouw zit natuurlijk in het complot. En het is juist de bedoeling dat ze de caravan het water in rijdt. Links, hè? Nou, dat ging maar net goed. Of eigenlijk fout. Want de bedoeling was dat de caravan het water in zou rijden om Henk-Jan eens flink te laten schrikken. Shit! Wat doe ik? Lekker dit. Ja, zeker lekker. Maar die caravan moet het water in. Grote vriend Matthias wordt door de makers van Gotcha erop afgestuurd. Wat is dat? Ga ik hem dan... Vrouw die krulde naar achteren. Til hem er even op. Kom, til hem er even op. Naar achteren. Nog verder. Joho, stop. Net naar voren. Oh, godverdomme. Die schot. Nou ja, zeg, wat een gevloek. Maar de caravan ligt nog steeds niet in het water. Was je echt recht aan de caravan? Oh my god. Oh, godverdomme. Bel even de politie, Henk-Jan. Loop even naar dat ding. Roep even de politie. Het moment om het ding het laatste zetje te geven. Duw. Kom op. Godverdomme, Henk-Jan! Nee! Henk-Jan! Nee! Shit, man! Bel dan die politie, jongens. Ja. Mijn hand zit erin! Ja, want dankzij een radiootje wat in de caravan is geplaatst, lijkt het net of we een hond horen. Mijn hond zit er echt wel in! Die caravan toch niet mee? Maakt me niet uit! Wat denk jij nou? Mijn hond zit erin! Kom op, of jij doet het of ik doe het! Domme trap, ik ga erin hoor, ik meen het ook! Laat je die zwangere vrouw nou gewoon het water ingaan, Henk-Jan? Tara! Nou, het lukt hoor. Henk-Jan gaat het water in. Ga dan. We hebben de politie bellen. Mijn hond zit erin! Zowel deze man als de politieagent zitten in het complot. Een hond zit erin. Maar bij eenmaal brandweer graag ook met duiken zit een hond in de caravan op dit moment. Over. Ik heb die deur niet open. Volgens mij is dat echt belangrijk dat die deur even open gaat. Er is een steen of iets, weet ik veel. En vriend Matthias light de boel nog even lekker op. Heb jij gevoeld hoe zwaar die caravan is? Ga nou godverdomme in, Henk-Jan. Jezus Christus, lul. Ik kom er niet in, eikel. Sla dat ding dan open. Sla dat ding. Sla dat ding dan kapot. Ik kan hier niet staan of iets. Nee, sla dat kapot. Zijn onderweg. Kijk jezelf er nou in, man. Godverdomme, dat ding zit. Klim er ook in, man. Idioot. Klim dan op dat ding, man. Godverdomme. Ik kan hem sturen. Hey, sla dat raam dan open, man. Ja, wat denk ik? Ja, harder slaan. Jezus, maar je hebt toch geen deuk in een pakje poten? Ik heb godverdomme niet op die politietraining gezeten van je. Ja, dat ding dan niet. Wat ben jij eigenlijk aan het doen? Nee, ik sta hier godverdomme de enige die wat kan zeggen. Aanwijzingen. Ga er nou in, man! Je kan toch door het raam? Hier, moet je kijken. Nou, ga er dan in, dan gooi je voet erin. Ja, en dan? Ja, erin. Trap dat ding kapot. Nee, hij loopt vol, Ja, hij loopt nu vol. Hij loopt wel vol. Een beetje vol, ja. Henk-Jan komt er niet in. Dan maar wachten op de brandweer. Die uitrukt met een wel heel bijzondere brandweervrouw. De brandweer komt eraan. Wat is er aan de hand? Vuil kutwaard. Wat is er aan de hand? Nou, Henk-Jan is in een goed geslaagde verborgen cameragrap van het programma Gotcha getrapt. Hé, hey, ben jij niet die vader? Zo. Jij bent toch dat jurylid?